Denkend aan Westland zie ik honderden glazen paleizen. Waar je ook kijkt, zover het blote oog reikt. Paleizen waarvan de oranje vergulde gloed, zodra de nacht valt, als dromenstof van een andere planeet, dwars door glazen daken en de duisternis heenbreekt. Oogverblindend hemelslicht gloort vanuit de verte op als vloeibaar goud van een nog niet ontdekte schat. Alsof de zon de sterren wegschijnt, ja, hier ligt de glazen stad. En zoals dat licht daar buiten gloeit, zo gaat het binnen ook. In tuinkassen waar het bloeit en broeit en groeit. Vanuit de kiem tot kilo's vol bakkies Westland. Gebouwd en gesmeed door trotse mannen en vrouwen. Bestemd voor wie maar honger heeft in heel ons vlakke land. Want wat hier als gewas tot wasdom komt, vliegt uit naar alle uithoeken van Holland en vanuit daar de wereld rond. Zo doen we dat. Al vele jaren, zo lopen we voorop, met meer kleuren groenten, bloemen, planten dan je netvlies kan bewaren. Maar natuurlijk, tijden veranderen. En om te kunnen blijven voeden, alle monden, maar ook de bron van al die warmte en al dat licht, ja, om te behouden wat deze bodem zo vruchtbaar maakt, zullen we nu opnieuw onze eigen voorhoede moeten zijn. Dus, op ons dooie gemak wachten tot de klimaatkoorts is gaan liggen? Nee. Want denkend aan Westland, dan zie ik niet mensen die bij een grote omslag afwachten, handen in hun zakken, tot anderen van bovenaf nieuwe regels dicteren. Nee, ik zie de moed om zelf voorop te gaan en deze nieuwe tijd te belichamen, nog voor die goed en wel is geboren en volgroeid. En daarom zijn we zelf alvast begonnen. Zonder rem, vol op het gas, maar dan zonder te veel gas. Want met warmtesysteem Westland maken wij de wissel van de wacht. Van aardgas naar nieuwe stroom. Bronnen die er eigenlijk allang waren, dichtbij, zelfs ontsproten uit deze aarde. Soms ligt de bron nu eenmaal recht onder je neus. Of moet je net wat dieper graven. Of weten hoe je al die energievelden met elkaar vermengt. En hoe je voor een hoger doel even geen concurrent meer bent, maar krachten bundelt. En met elkaar eigenaarschap neemt over het hele veld. Het is die moed van glastuinbouwondernemers en anderen hier. Een voorhoede die weet dat er nog bergen zijn te verzetten, nog harten moeten worden gewonnen, maar die niettemin nu al vastberaden reuzensprongen maakt. En al in 2025 miljoenen kubieke meter aan oude energiebronnen tot voltooid verleden tijd verklaart. Zodat het hier blijft groeien. Zodat die oranje gloed ook de komende eeuw zal blijven gloeien, maar dan vermengd met een nieuwe kleur op het palet. Groen. Schoner en zelf opgewekt. Zo gloort dat hemelslicht straks ook blijvend vanuit de verte. En denk het aan Westland. Dan zien wij ook dan nog honderden glazen paleizen. Waar je ook kijkt, zo ver het blote oog reikt. Geen toekomstmuziek, maar glazen stad van de toekomst.